Goedemiddag en welkom allemaal bij deze deelsessie over de rolrichting en organisatie van kennis in Rijk-Regio Samenwerking. Mijn naam is Olet van den Berg en ik ben bestuurskundig onderzoeker bij de Universiteit van Tilburg en het Planbureau voor de Leefomgeving. En de komende 45 minuten ga ik in gesprek met onze panelleden en met u via de chat, maar daarover later meer. Techniek, is er een presentatie? Yes, top. Want ik wil jullie. Oh, kan de volgende slide? Yes. Want ik wil graag eerst nog kort ingaan op de achtergrond van deze sessie, het waarom. Hans Mommaas die schetste zojuist al een beeld van toenemende complexiteit van de beleidscontext. En dat roept vragen op over de organisatie van kennis voor dat beleid. En ook over de rol van de betrokken organisaties daarin. Die tijd die zit dan onder andere in de verbondenheid tussen actoren en tussen schaalniveaus. Het interbestuurlijk programma Vitaal Platteland, het Natuurpact en de regionale energie die zijn allemaal voorbeelden van beleid waarin verschillende actoren op verschillende schaalniveaus betrokken zijn. En die hebben allemaal hun eigen kennisvragen. Het Raad van Nouw Instituut concludeerde echter dat kennis voor beleid nog vaak gericht is op het nationaal niveau. En ook het Planbureau voor de Leefomgeving en de studiegroep voor interbestuurlijke en financiële verhoudingen zagen dat die kennis vaak versnipperd is en nog moeilijk terechtkomt bij decentrale overheden. Nou, hoe die opgave te adresseren? Hebben we een centraal planbureau in Den Haag dat alles voor iedereen doorrekent? Of zoals eerder genoemde studiegroep suggereerde, een centrum voor decentrale kennis? Hoe regelt u het zelf? Of kunnen we kennis in een netwerk organiseren? En hoe ziet dat er dan uit? Wie is waarvoor verantwoordelijk? En hebben we wel genoeg gemeenschappelijke taal om al die puzzelstukjes aan elkaar te verbinden? En hoe zit het met eventuele verschillen tussen beleidsopgaven? Deze vragen liggen ten grondslag aan deze sessie. En het doel van vandaag is het uitwisselen van praktijkervaringen en het bespreken van de uitdagingen die ons panelleden hierbij tegenkomen. En die uitwisseling, dat doen we tussen beleid en onderzoek en tussen provincies en nationaal niveau in de vorm van het PBL. We doen dat aan de hand van twee beleidsopgaven waarop al veel ervaring is opgedaan met de rolorganisatie en inrichting van kennis voor Rijk-Regio Samenleving, namelijk het Natuurpact en de regionale energiestrategie. Volgende slide alsjeblieft. Ik stel u graag ons panel van vandaag aan u voor. Yes, dat is ten eerste vanuit de provincie Noord-Holland, Marta Klein. En Marta is senior onderzoeker, senior beleidsadviseur voor de monitoring van de regionale energiestrategieën. Vanuit het Planbureau voor de Leefomgeving is Jan Matthijssen, de projectleider voor de monitor regionale energiestrategieën. En dan aan onze digitale tafel vanuit de provincie Flevoland hebben we te gast John Visbeen. En John is adjunct hoofd van de beleid en strategie voor onder andere natuur en samenleving. En ook opdrachtgever vanuit de provincies voor de evaluatie van het Natuurpact. En die lerende evaluatie van het Natuurpact wordt uitgevoerd door het Planbureau voor de Leefomgeving. En daarin is Rob Volkert voor de eerste twee edities de projectleider geweest. Zij gaan vandaag met elkaar in gesprek. Maar u kunt ook meedoen met de chat. Mag ik nog eventjes de presentatie terug, techniek? Want mijn collega Emma van der Zanden, die houdt de chat voor ons bij. En die zal er enkele vragen uithalen om met u te bespreken. Dan rest mij nog de stelling voor vandaag. Ik weet niet, techniek, of de presentatie nog terug kan komen. Yes, onze stelling van vandaag, gebaseerd op mijn introductie en dan de voorbereiding voor deze sessie, kwamen wij uit op gedeelde verantwoordelijkheid over kennisinfrastructuur ontbreekt, waardoor een flexibele afstemming tussen kennis halen en brengen er nog niet is. En u denkt misschien, oeh, dat is een scherpe stelling, er gebeurt toch al heel veel? Zeker, en daar gaan we het ook over hebben. Maar vandaag staat centraal de zoektocht naar een kennisinfrastructuur die Rijk-Regio Samenwerking nog ondersteunen. En we beginnen nu met vier pitches, waarin de panelleden kort zullen reageren op deze stelling. En daarvoor geef ik graag eerst het woord aan Rob Volkert. Rob, staat je geluid aan?
het eeuwige issue. Ik stond gemute. Ben ik verstaanbaar, Alet? Ja, nu ben je verstaanbaar. Ik ga even kort reageren op je stelling. Ik wil een paar punten aanstippen. Als wetenschapper vind ik definities wel belangrijk. Er staat kennisinfrastructuur. Dat roept bij mij allerlei dingen op. Dat roept bij mij op. Een database waar alle getallen in zitten. En daar trek je uit wat je nodig hebt. Ik wil toch even uit de ervaringen van de leren en evaluatie putten. Dat ik dat toch anders zie. Kennis heeft wat mij betreft. Als je kijkt naar de leren en evaluatie. Drie soorten kennis. De eerste is de kennis over de beleidsontwikkeling. En dat vergt heel erg gemeenschappelijke taal. Zodat je met elkaar kunt praten over de verschillende insteken tussen provincies. Waarbij je van elkaar kunt leren. Kennis heeft ook heel erg te maken met de bijdrage van het beleid aan de gestelde doelen. Nou, bij natuur gaat het heel erg over bijvoorbeeld biodiversiteitsdoelen, volgens een habitatrichtlijn. Ja, dan is het heel erg belangrijk dat je dat op een eenduidige, gestandaardiseerde manier vastlegt, omdat je het anders niet kunt optellen tot 12. En je kunt ook niet van elkaar leren als je de maatregelen allemaal een andere klassificatie geeft. Dus daar is dat heel erg belangrijk. Dat hebben we ook ervaren als een uitdaging. En tot slot, uiteindelijk wil je ervan leren, dus je wil een link leggen tussen het beleid wat je uitzet en de bijdrage aan die doelen. En dan heb je het over de faal- en slaagfactoren. Nou, daar komt het dus allemaal samen. Dan gaat het zowel over taal als over standaard. En dat leidt uiteindelijk tot van, doen we de goede dingen en doen we de dingen goed? Dat is mijn eerste punt. Het tweede is de verantwoordelijkheid. Verantwoordelijkheid zit op verschillende niveaus. Leren en evaluatie hadden we veel te maken met beleidsambtenaren en natuur. Maar ja, het gaat ook om andere sectoren, maar het gaat ook om het politiek-bestuurlijk niveau. Vooral voor het halen en brengen, dus de doorwerking, is dat heel erg belangrijk dat deze drie niveaus allemaal zijn aangeschakeld. Voor ons was het de continue zoektocht tussen halen en brengen. We hebben in de eerste leren en evaluatie geprobeerd die drie kennisniveaus op 12 provincies los te laten. Nou ja, dat zijn 12 keukens met 12 koks die bezig zijn. Die konden zoveel vragen stellen, dat konden wij niet behappen. Dat was al snel te veel, dit detailniveau wat daarbij kwam kijken. En andersom bleek ook dat provincies ook wel moeite hadden om het allemaal te behappen, want dat vergt vast voor hun ook best wel een grote inspanning. Dus hier is ook een balans nodig tussen halen en brengen. En als het ging om inzicht in faal- en slaagfactoren, hebben wij toen gekozen voor casusonderzoek, waarbij we een aantal provincies die dezelfde strategieën hanteren, om die in een casus met elkaar in verband te brengen, zodat ze daarvan konden leren. Uit de evaluatie van de VU, want dan kom ik op het halen en brengen, uiteindelijk gaat het om het trekken van lessen met de informatie die je hebt, dus de informatievoorziening, maar uiteindelijk gaat het ook om dat er iets mee gebeurt. Ook daar ligt een verantwoordelijkheid tussen wie wat doet. Wij kunnen het in beeld brengen. Uit de VU concludeerde ook dat daar ook een verdeling ligt tussen de onderzoekers en de betrokkenen, dat daar ook borging moet zijn aan de betrokkenenkant om die lessen ook te laten landen. En dan heb je ook die drie niveaus weer nodig, de bestuurders, de ambtenaren en de verschillende afdelingen. Kortom, gezamenlijke taal en standaarden zijn cruciaal om die lessen te kunnen trekken. Maar een juiste betrokkenheid en inzet van onderzoekers en beleidsbetrokkenen op verschillende niveaus is noodzakelijk om ze te kunnen verzilveren. Dankjewel Rob, heel helder verhaal. Ik wil meteen doorgaan naar Jan. Goed, ben ik te verstaan? Ja. Heel goed. Ik wil wel een beetje zachtjes. Ik kan starten bij de regionale energiestrategieën. En dat is een onderdeel van de energietransitie. En voor de energietransitie is eigenlijk geen blauwdruk te maken. En dat betekent dus dat er veel aldoende moet gebeuren. En dat is lastig, want er wordt nu veel nieuws gevraagd van gemeenten, provincies en het Rijk. En om dat goed te kunnen afstemmen is communicatie nodig. In de praktijk zien we dat er met netwerkbedrijven communicatie nodig is. Dan heb je dus over de regionale netbeheerders die aansluiting moeten maken met TenneT, het netwerkbedrijf van het hoofdnet. Maar ook op gebied van gemeente en provincie en het Rijk is er veel nodig rond ruimtegebruik. En dat is weer een hele andere dynamiek, brengt dat met zich mee. En om daar te kijken van wie welke gegevens nodig heeft, vraagt een heleboel nieuwsvormen van afstemming en communicatie tussen Rijk, provincie en gemeente. Dat begint nu net en dat zal voorlopig ook nog wel een tijd in beweging blijven. Daarnaast heb je ook nog een heel belangrijk element.
is in hoeverre er draagvlak is te vinden voor allerlei maatregelen die op het gebied van energie en klimaat worden getroffen in de regio. Nou, om dat allemaal vorm te geven, is naast een actief beleid van de gemeente om participatie vorm te geven, ook steun vanuit de overheid nodig. En daarvoor is wederom afstemming nodig. Daardoorheen speelt natuurlijk heel veel verschillende vormen van kennis. En die is op regionaal en decentraal niveau simpelweg nog heel erg beperkt beschikbaar. Dat moet beschikbaar komen. En op dat niveau bevinden we ons nu. En daarvoor is een sterke afstemming ook op kennisniveau nodig met de gemeentes en de provincies en het Rijk om te kijken wat de meest noodzakelijke vormen zijn. Nou, dat is eigenlijk wat er nu met de resten aan de hand is. En het is dus vooral een kwestie van veel communicatie. Mag ik even inbreken voordat we naar het antwoord gaan? Ik zou even graag alle presentatoren willen vragen om hun geluid op mute te zetten. Want er zit wat storend geluid tussendoor. Dat krijg ik mee van het publiek. Dus dan kunnen we zo daarmee verder. Dankjewel Emma. Dankjewel Jan ook voor je pitch. Ik zou nu graag het woord willen geven aan John voor jouw pitch. Reactie. Ja, dankjewel. Ik heb een wat andere pitch. En dat kwam eigenlijk, donderdag hadden we het voorbesproken. En 's avonds zat ik naar de avondetappe te kijken. En daar zaten Gregory Sedok, voormalig atleet. En nu bezig met innovaties in de wetenschap. En Teun van Erp, een bewegingswetenschapper, die samenwerken. En ik zat echt nog in mijn hoofd met wat zal ik nou vertellen in de pitch. Maar het was zo'n mooi gesprek. Dat was voor mij zo inspirerend. Dus ik denk van, nou weet je, ik ga daar gewoon iets van vertellen. Want Dione die vroeg aan Gregory, wat is nou het mooiste wat je hebt geleerd? En wat hij zei was, de passie waarmee de wetenschapper bezig is om de topsporter zo goed mogelijk te begeleiden naar zijn prestatie, is dezelfde passie waarmee de topsporter die prestatie wil neerzetten. Ik laat even wat telletjes vallen. Dus de passie waarmee de wetenschapper bezig is om de topsporter zo goed mogelijk te begeleiden naar zijn prestatie, is dezelfde passie waarmee de topsporter die prestatie wil neerzetten. En de volgende vraag is van ja, wat was er dan veranderd ten opzichte van vroeger? Nou, toen zeiden ze, vroeger werd de wetenschap veel minder geraadpleegd. Nu is dat veel toegankelijker. Samenwerking met universiteiten is versterkt. Vroeger was het een ver van je bed show en nu gaat het hand in hand. Met de uitsmijter, de slotzin, wil je echt het verschil maken, dan moet je werken met wetenschappers. En nu terug naar de stelling. Gedeelde verantwoordelijkheid over de kennisinfrastructuur ontbreekt. Kijk, voorop staat dat er veel onderzoek gedaan wordt. En daar ben ik blij mee dat ik daarbij betrokken ben. Ik ben betrokken bij de voortgangsrapportage in natuur, lerende evaluatie, wordt heel veel gemonitord, heel veel kennis is er. Kennisnetwerk OBN, ontwikkeling en beheer natuurkwaliteit. Ook een kennisnetwerk waar ik in de stuurgroep zit. Maar toch, als ik in de spiegel kijk, gewoon naar mijn dagelijkse praktijk, als hoofd van de afdeling strategie en beleid, adjuncthoofd, dan ligt mijn focus vooral bij het realiseren van beleid en de verantwoording naar de staten. Daar heb ik mijn handen aan vol. Om maar in termen van passie te blijven, denk ik dat het mij zou helpen als ik mij nog meer bewust zou zijn, ook van de passie van de wetenschappers, en me nog meer realiseer dat als ik naar de toekomst toe het verschil wil gaan maken, ik nog nadrukkelijker en gerichter kan en moet samenwerken met de kennisinstituten, en dan als deel van de beleidscyclus. En wat Rob al terecht zegt, echt de lessen die je leert, nog veel beter laten landen in die beleidscyclus. Ik denk dat de topsport daar net een stapje verder mee is. Maar ik denk als je dat een beetje zo naar analogie vertaalt. Naar ook dat we als met beleid en sowieso als allemaal met elkaar ook topsportbedrijven om het zo te zeggen. Vond ik dat wel hele mooie lessen om ook als pitch te delen. Dankjewel John en dankjewel voor je mooie parallellen tussen wetenschap en sport. Dan last but not least Marta.
Ja, dankjewel. Het is duidelijk dat energietransitie nog een nieuwer terrein is dan natuur en sport, wat denk ik Jan ook duidelijk heeft gemaakt. Gelijk even reageert op de stelling. Ik vond het echt een hele lastige stelling. Ik heb een paar keer moeten lezen van, ja, wat vind ik hier nu van? En ik denk dat ik het er deels mee eens ben, maar Arlette, ook wat je al aangaf, er gebeurt al heel erg veel op dit terrein. In ieder geval wat betreft het speelveld van de energietransitie. Bij het opstarten van het REST-traject, dat was in 2018, is eigenlijk al gelijk erkend dat dit een stevig dataverhaal wordt. En door Theo Overduin destijds is vanuit IPO gelijk een werkgroep in het leven geroepen. Waar we mee vanuit de provincies en ook de VNG en met verschillende experts van verschillende instituten zoals het PBL en CBS en vooral ook Gert Nijsing van de Klimaatmonitor bij elkaar hebben gezeten om te kijken van nou welke data gaan we nodig hebben voor de ressen en ook zo meteen voor het monitoringsverhaal. En dat IPO-werkgroep is nu het IPO-vakberaad en we kijken al veel verder dan wind en zon in de in wetenschap, dat we echt die decentrale informatie voor het speelveld is echt enorm belangrijk en daar moeten we samen aan werken om dat te verbeteren. En een belangrijke stap daarbij was ook het starten van het FIFET-traject, het landelijke samenwerkingstraject voor de verbetering van informatievoorziening ten behoeve van de energietransitie, PBL samen met CBS, RVO, RWS, Kadaster, dus alle kennisloketten en rekenmeesters bij elkaar zitten om die informatievoorziening ten behoeve van de energietransitie te verbeteren. En wij zitten daar als provincies namens IPO in de programmaraad, ook samen met VNG en heel veel anderen, om dat inhoudelijk ook aan te sturen. Dus wat mij betreft, die flexibele afstemming tussen kennissen en halen en brengen, die is er nu wel, in mijn indruk. Wat ik zie is dat naast de opbouw van een steeds meer gedeelde verantwoordelijkheid over de kennisinfrastructuur, het vooral belangrijk is dat er meer regie komt op meer standaardisering en vooral het borgen en het beschikbaar maken van de benodigde decentrale informatie ten behoeve van de energietransitie. Wat we zien is dat op een of andere manier altijd geld is om nieuwe instrumenten te ontwikkelen, maar dat het structureel onderhoud en steeds verbetering altijd een uitdaging is. Een van de eerste FIFET-trajecten was ook om het datalandschap in beeld te brengen. Dat is een enorm ingewikkeld plaatje, waar het moeilijk werken is en dat je inderdaad stevige kennissen nodig hebt om daar je weg in te vinden. En met name de ervaringen met de ressen, maar ook wat nu de sessen en de RMP's en de transitievisie warmtes leert ons hoe ontzettend belangrijk is om een meer gezamenlijke taal te bezigen. Om te zorgen dat kennis en informatie op alle verschillende niveaus toegankelijk is en bruikbaar is. En met name ook voor beleidsmensen. De doelen die in het klimaatakkoord zijn neergelegd zijn helder. Worden waarschijnlijk ook nog aangescherpt. Maar de wegen ernaartoe moeten nog vooral gebouwd worden. Het is aldoende lerende. En dan helpt het gewoon niet als we enorme babylonische spraakverwarringen veroorzaken door het gebruik van verschillende begrippen, eenheden, databronnen, tijdpadden, transitiemodellen, et cetera. Weet je, in het energieakkoord spraken we nog van petajoules. Nu is dat terawattuur. En het is echt een heel werk om de hele tijd uit te blijven leggen hoe dat tot zich, die verschillende eenheden, wat dat betekent en hoe dat zich tot elkaar verhoudt. Dus wat ons betreft is meer regie daarop hard nodig. En gelukkig ziet EZK dat ook. En werken we nu gezamenlijk aan een verbetering van de inrichting en de governance van het energiedatalandschap. Om even nog concreter te worden hoe het werkte bij de ressen. Gisteren zijn in de Provinciale Staten de twee Noord-Hollandse ressen vastgesteld. En dat was echt een enorme mijlpaal. En want in Noord-Holland hebben we niet alleen gekozen om twee ressen te maken. Eentje voor Noord-Holland-Zuid, de metropoolregio, en eentje voor Noord-Holland-Noord. Maar daaronder hangen nog 9 deelressen. Waar vooral de bestuurlijke beleidvorming georganiseerd is. En heb je tezamen te maken met 27 gemeenten en 3 waterschappen. Waar je mee op één lijn probeert te komen om uiteindelijk 2 ressen te produceren en daar gezamenlijke besluiten over te nemen. Dus je kunt
voorstellen dat het een enorm ingewikkeld traject was. En toch is het gelukt. En ik denk dat een belangrijk aspect daarvan is dat we al vanaf het begin hebben afgesproken, en dat stond ook echt heel duidelijk eigenlijk in de handleiding, om gezamenlijk te zorgen voor een eenduidigheid vergelijkbaar met de optelbaarheid van het cijferwerk. En dat de provincie daar een regierol in speelt, als een scharnier tussen het landelijke en het lokale. En dat wij als provincie zorgen voor regie op data en monitoring en vooral veel afstemming ook met hetgeen er landelijk nog allemaal zich ontwikkelt. Dus gaandeweg heel veel werk wordt uitbesteed, zeker bij ons ook. Maar we hebben elke keer ervoor gezorgd dat alle verzamelde informatie, met name de data, geborgd wordt bij de provincie, zodat we er ook mee verder kunnen werken. En dat we samen met de gemeente afspreken ook om die informatie verder aan te vullen en te updaten. Hè, zodat er ook op verschillende niveaus verder mee goed gewerkt kan worden. Tot slot is er een hele interessante publicatie geweest van de Raad van het Openbaar Bestuur. In het voorjaar van 2020 over kennis delen. Die echt een duidelijke conclusie van dat de decentralisatie van de taken. Is de urgentie om dat kennis delen en dat samenwerken steeds urgenter geworden. En een van de 5 aanbevelingen was dat de provincie hier een goede rol in kan spelen als intermediair. Dat we een verantwoordelijkheid hebben om, of tenminste, goed zou zijn als we een goede verantwoordelijkheid daarvoor pakken. Voor de kennisuitwisseling tussen gemeente en de nationale kennisinstellingen. En ik ben daar van harte mee eens. Maar het is wel zo dat dan wel enige meer regie gevoerd moet worden voor een eenduidig taalgebruik, in ieder geval met betrekking tot de energietransitie. Voor zover mijn reactie. Dankjewel Marta voor je uitgebreide verhaal. Ik zat me toch af te vragen, want ik hoor John aan de ene kant zeggen, kennis superbelangrijk, maar we hebben het heel erg druk met realiseren en verantwoorden. En ik hoor jou ook zeggen, er gebeurt al hartstikke veel. Je noemt onder andere de IPO-werkgroep en VIVET en ook de rol van de provincie zelf. Met als uitdaging nog wel de gemeenschappelijke taal vinden. Maar er lijkt er een verschil te zitten in aanpak. En je zegt ook van bij ons gaat de afstemming, de schakelen ertussen best wel goed. Rob, zie jij een verschil tussen de rest en jouw ervaring met de lerende evaluatie natuurpact? Ik zie in eerste instantie zie ik heel veel overeenkomsten. Laat ik daarmee beginnen. Ik zie ook wel verschillen. Ik zie heel veel overeenkomsten daar waar de oproep om regie is voor eenduidigheid. Dat heb je natuurlijk te maken als je decentrale informatie verzamelt. Het zijn altijd redenen voor maatwerk. Daarom heb je het gedecentraliseerd. Ja, dan is het ook altijd een reden om niet in een keurslijf gepest te willen worden. En dan dat je doe je het op je eigen manier, zodat je het handige kunt meten en handig zelf klassificeert, want ik heb een unieke situatie. Maar dat maakt die optelbaarheid en het trekken van lessen lastiger. En dat is bij het energiedossier waar je van petajoule naar terajoule, wat was het? Niet anders dan als je het over natuur hebt, als je een soort of een habitattype anders klassificeert of het effect van een maatregel ook weer anders in beeld brengt. Dan is het gewoon heel lastig om een wetenschappelijk verband te gaan vinden tussen een interventie en een effect. Dat is een algemene delen. Bestendigen, dat hoor ik ook. Bestendigen is natuurlijk super belangrijk. Je kunt allerlei lessen trekken in de leren en evaluatie. Was er best wel een spanning eerst tussen leren en verantwoorden. Maar gaandeweg hebben we ook wel daarbij geleerd dat het leren, dat moet ook niet vrijblijvend zijn. Op het moment dat dat vrijblijvend is, ja, dan landen die lessen niet. Dus het is ook wel heel erg belangrijk dat ook een soort van verantwoording, klinkt een beetje gek, maar dat er ook verantwoording op het leren komt. Dat ook dat lerend vermogen wel echt opgebouwd wordt en dat het ook de lessen die worden getrokken, dat die ook worden gebruikt om het bij te sturen. Want uiteindelijk is dat waar je het voor doet. Die topsporter die wil beter worden, dan zal die uiteindelijk ook toch moeten nadenken van doe ik de dingen goed en doe ik wel de goede dingen? Of moet ik het echt helemaal het roer omgooien? En dat is denk ik ook wel een hele belangrijke in dit veld, waar soms toch wel echt transities nodig zijn. Verschillen zijn er ook. Resten zijn volgens mij veel minder ver. Natuurbeleid, dat is de schop al heel lang geleden de grond in gegaan en is dat ook al een tijdje bezig. En daarin denk ik ook dat de informatiebehoefte ook nog wel eens kan veranderen gaandeweg het proces verder vordert. Daar waar de resten misschien ook tegen andere kaders aanlopen of uitvoeringsissues krijgen. Van hoe zet ik nou stappen met de energietransitie? Daar is natuurlijk heel veel onontgonnen terrein.
in een setting die ook weer heel nieuw is, met allerlei partijen die aan het sturen lopen te sturen. En ja, is er eenduidig, wordt eenduidig gestuurd of gaat het zwabberen? En hoe komt dat dan? Dankjewel, Rob. Jan, wil jij hier nog vanuit jouw ervaring naar monitor op reageren? Ik vind datgene wat Rob zegt, daar sluit ik me bij aan. Wat ook een belangrijk verschil is misschien wel dat het hele energie- en klimaatdossier kent een grote urgentie. En dat zet wel druk op de ketel. Dat maakt dus dat er allerlei dossiers, dus ook het natuurdossiers, die gedeeltelijk ook raken aan de regionale energiestrategieën, versneld in beeld moeten komen. Dus dat maakt ook dat er de deelname van burgers, van allerlei verschillende partijen aan die regionale energiestrategieën onder druk staat. En dat is, laat ik zeggen, die stress die daarbij ontstaat, is jammer. Dus dat maakt het lastiger om een gezonde opbouw van je kennis en van je data infrastructuur teweeg te brengen. Desalniettemin zullen we toch moeten gaan zoals het gaat. En stap voor stap die kennis moeten leveren van boven naar beneden voor zover mogelijk. En straks, als er kennis wordt opgedaan in de regio's, in de gemeentes, in de provincies, dat ook weer moeten aftappen volgens dezelfde taalregels die we nog aan het afspreken zijn met elkaar. En deels. Ik zie ook geen. Ah, ik zie nu weer beeld. Ik zou zeggen, Tom neemt het woord. Dankjewel, Emma. Ja, ik zou heel graag de woorden van Rob ook aan willen vullen. Omdat je inderdaad ook als provincie ziet, het is niet alleen klimaat, het is niet alleen natuur, maar gewoon alle ruimtelijke opgaven waar we als provincie voor verantwoordelijk zijn, die buitelen over elkaar heen. Hè? Bij Flevoland, wij staan voor opgave dadelijk 100.000 woningen te gaan realiseren. Daar komt dus alles bij elkaar. Daar komen klimaatvraagstukken bij elkaar, daar komen natuurvraagstukken bij elkaar. Natuur in de stad, natuur inclusief ontwerpen, adaptatie. Al die vraagstukken die komen de komende jaren op ons bordje. En dat maakt des te meer dat we gewoon het bundelen van die kennis, dat het gewoon meer dan ooit gewoon noodzakelijk is om straks de goede keuzes te kunnen maken.
Maar John, ik hoorde ook zeggen dat urgentie opbouw van kennis volgens mij lastiger maakt. En je zei al dat binnen provincie verantwoorden en realisatie eigenlijk dat de hoofdtaak. Hoe zie jij dat dan voor al deze integrale opgaven? Nou, wat het voor mij vooral is, gewoon is het nog bewuster zijn van het gebruik maken van kennis in je beleidscyclus. En dat wil zeggen dat mijn focus zal toch iets wat moeten veranderen. En natuurlijk doen we hartstikke goede dingen. We zijn volop bezig met gebiedsprogramma's binnen en nieuwe natuur realiseren. Maar nogmaals, de opgaven die op ons afkomen, zowel de klimaatopgaven, maar ook de andere opgaven, zijn gewoon enorm. Dat vraagt gewoon een nog bewuster zijn van de kennis die beschikbaar is, kennis beschikbaar maken, daar met elkaar over in gesprek gaan. En dat zie ik ook een beetje als de stelling, hè? De gedeelde verantwoordelijkheid. We moeten nog nadrukkelijker voelen dat, gezien de vraagstukken die op ons afkomen, dat het bezig zijn met kennisinfrastructuur nog nadrukkelijker een gedeelde verantwoordelijkheid zal moeten zijn. En nogmaals, we doen al heel veel, hè? Daar gaat het niet om, maar het is een stuk nog. Ja, een stuk extra bewustwording in ieder geval bij mij. Om daar nog op een andere manier, gezien de vraagstukken die op ons afkomen, mee om te gaan. Marta, het belang van standaardisering werd heel erg veel genoemd. Maar ik vraag me af wie daarvoor verantwoordelijk is. Goeie vraag. Want wat mij het woord in ieder geval wat ik opgeschreven heb en onderlijnd is bij de eerste presentatie over natuur. Het vrijblijvendheid. En daar verbaas ik me echt over. Ook gezien de urgentie. We hebben dus voor de ressen en ook de transitievisie warmtes. Zijn er handleidingen. Echt, en dat is behoorlijk op een geconsulteerde manier tot stand gekomen. Er is een startanalyses gemaakt. Zowel voor de RES en de transitievisie warmtes. Er is een standaard, een gezamenlijk aanbod. Publiek toegankelijk. Waar je op verder kan bouwen. En dan zie je dat toch iedereen zijn eigen gang gaat. En hebben we dus echt een fruitschaal. We hebben niet eens appels en peren, maar zeker bij de ressen een fruitschaal aan de ressen met zoekgebieden die op hele verschillende manieren gedefinieerd zijn. De transitievisies warmte. Ik ben gedoken in één regio. We hebben 7 PDF's, heel verschillend. Zeker de urgentie. Bij ons is nu wel het motto opgavegericht data gedreven. En ik snap niet zo goed ook waarom daar niet wat meer regie. En regie zou ik dan echt bij, in deze, en dat gaat ook gebeuren hoor, EZK, klimaatakkoord. Daar wordt de hele monitoringcyclus jaarlijks aangestuurd. Om daarin ook goed een regierol te pakken om te zorgen dat er gestandardiseerd wordt. En dan kan je borduren wat je wil, maar je moet je wel refereren aan de standaarden wat voor iedereen de basis vormt. Dank je. Is er een leuke vraag vanuit het publiek? Nou, er zijn al wat verschillende vragen, maar misschien eentje die goed aansluit bij het gesprek nu alvast. Die kwam al in het begin bij van Frank van Putten. En die sloot ook even aan bij wat Jan net zei, want die zei de kennis die gaat dan van boven naar beneden. Maar we hebben het natuurlijk ook over gedeelde verantwoordelijkheid. En zijn vraag was dus vooral van... hoe zorgen we dat de wetenschap en rekenmeesters ook de juiste vragen onderzoeken? En hoe worden, vooral praktisch, hoe worden gemeenten en provincies daar nou in de praktijk bij betrokken? Dus dat is misschien een vraag. Hoe pakken we dan zo'n gedeelde verantwoordelijkheid op, zodat we met de juiste vragen bezig zijn? Zal ik daar wat over zeggen? Ten eerste, er is een tekort aan kennis. Zo simpel moet je het ook stellen. Kijk, als Planbureau voor de Leefomgeving zijn we zeker niet de enige die op nationale schaal bezig zijn. Er is een hele batterij met consultants en allerlei technologische instituten die bezig zijn om decentrale overheden, maar ook allerlei decentrale organisaties te bedienen van kennis. Maar dat er een kennistekort is, is intrinsiek aan deze energietransitie. Want er moet nog veel dingen worden uitgevonden. En ook op die schaal, dat simpelweg is nog sterk in ontwikkeling. Dat kan dus niet anders. Maar
aansluitend bij wat Marta ook zei, velen hebben al de verantwoordelijkheid genomen en zijn er al mee bezig. Maar nu is de vraag, en dat geldt ook voor ons, eigenlijk hoezeer, op wat voor manier komen wij weer, dus de mensen die bezig zijn met het opzetten van verschillende databases en kennisinfrastructuren, hoe komt daar straks weer de kennis uit de praktijk weer naar boven? Dus hoe krijg je de optelbaarheid? En zou een rol voor de provincies kunnen zijn. Er kan ook een rol voor het Rijk. Dat moet eigenlijk nog wel plaatsvinden. Zo simpel is het eigenlijk. En zien we daarin, Rob, dan de rol voor het PBL? Als zie je de lerende evaluatie als een nieuwe standaard ook? Is dat een standaard? Op wat voor manier bedoel je dat? Want ik heb hier verschillende definities van standaard gehoord. Bedoel je dat de leren en evaluatie de manier is om standaardisering voor elkaar te krijgen? Want zo heb ik hem toch eigenlijk niet. Zo heb ik hem toch niet begrepen, ook van de deelnemers. Zo zie ik het zelf ook niet. Want als het gaat over monitoring. Dan zijn wij, en dat gaat over halen en brengen, wij kunnen wel aangeven wat we graag willen hebben. Je hebt wel te maken met partijen die gegevens samen, soms vanuit een andere informatiebehoefte. Ik hoorde net de fruitschaal langskomen, ja, die herken ik wel. Heb je natuurlijk het pastraject gehad, waarin er best wel heel veel aan standaardisering werd gedaan en dat het in een bepaald stramien moest. Ja, daar zie je toch ook wel weer die fruitschaal wel automatisch ontstaan. En daar zijn hele goede redenen voor, maar dat beperkt wel de mate waarin je daar les uit kunt trekken. En dan ontbreekt er misschien toch wel een stukje regie, dus daar ben ik het toch wel mee eens. En dat is die verantwoordelijkheid die er dan niet is, omdat je dan, je hebt natuurlijk, waar John de hele dag mee bezig is, is de verantwoording naar de provinciale staten. Dat is een eigen democratisch proces. Met zijn eigenstandige redenen en insteken. Ja, die houdt zich niet direct bezig met het niveau daarboven. En wie doet dat dan? John, wie doet dat dan? Ja, overigens zeg ik niet dat we helemaal niets doen natuurlijk met wetenschap. Laat dat wel voorop staan. Anders ontstaat er misschien ook een verkeerd beeld. Maar volgens mij kan, als je het... Misschien wel, ik wou nog even op antwoord op die vraag ook, maar wel een redelijk technisch antwoord van hey, hoe breng je nou de kennisvraag en bij elkaar? Tenminste, zo begreep ik de vraag ook een beetje. Kijk, dat is wel redelijk technisch, maar in het kader van de lerende evaluatie besteden we heel veel tijd aan de opdrachtformulering aan de voorkant. En daar worden we steeds sterker in. Daar leren we ook steeds meer. Sterker nu, normaal gesproken... had PBL waarschijnlijk liever gezien dat we al aan de slag waren gegaan. Maar we hebben ook de opgave in het kader van programma Natuur, waar we ook na willen denken van hey, hoe gaan we daar leren. Dus dat betekent dat we hebben gezegd, we maken even pas op de plaats. En we gaan echt met elkaar goed in gesprek van hoe ziet die opdracht er dan precies in? Van welke strategieën willen we nou precies leren? Dus dat wilde ik nog even, ook even teruggeven. En, ja, en het is misschien een beetje een dooddoener, want iedereen kent dat uit de boekjes. Je hebt natuurlijk de Big Eight, de beleidscyclus, de Plan, Do, Check, Act, maar ook met een stukje evaluatie erin. Ja, dat evalueren, dat doen we wel, dat doen we soms, maar dat kan echt sterker, denk ik. En dat is ook waarom ik datgene zeg wat ik zojuist ook gezegd heb. Ik denk dat we nog veel meer... met dat evalueren kunnen doen in het proces, voordat we weer aan die volgende cyclus gaan beginnen. Andere kant is natuurlijk ook zo, en dat heb je natuurlijk met dat stikstofdebat ook wel gezien natuurlijk, het is niet altijd volgtijdelijk. Soms zal je moeten anticiperen op het vraagstuk wat ineens op je bord komt. Dus dat is de dynamiek die natuurlijk ook inherent is aan het werken binnen een provincie en een gemeente en het Rijk. Maar dat geldt overal. Dus met andere woorden, het woord complex was al een keer ook geroepen. Ja, het blijft ook gewoon wel heel complex. Maar nogmaals, als je elkaar nog veel beter weet te vinden, dan denk ik dat het nog sterker kan, die gedeelde verantwoordelijkheid. Ik wil gezien de tijd naar afronding toe werken. En ik wil jullie alle vier nog een keer het woord geven voor een kleine wat je meeneemt uit deze sessie.
En Marta, ik wilde jou eigenlijk eerst het woord geven. Ook wat, misschien ook ingaan op wat John zei over het sterker, nog sterker maken van, gezamenlijke verantwoording. Want ik geloof, ja, ik hoor bij jullie toch een beetje verschillende ervaringen volgens mij. Gezamenlijke verantwoording, zei je dit nou? Wat mij meer... oh, ja. Gezamenlijke verantwoordelijkheid, ja. Maar het is af en toe denk ik van met gezamenlijke verantwoordelijkheid, want ben ik ook wel benieuwd in Flevoland, moet je dat toch samen ook met de gemeente doen en nou, hè, op verschillende niveaus. Dus ook gezamenlijke verantwoordelijkheid is niet naar provinciale staten, maar de gezamenlijke verantwoordelijkheid hè, in ja, de rol van ieder verantwoordelijk op verschillende niveaus verantwoordelijkheid afleggen. En ik herken daarin wel heel erg wat je zei. Of wat er gezegd werd van, je moet het aan de voorkant regelen. Hè, dus ook het, weet je, wil je komen tot, nou, we hebben lerende monitoring en evaluatie. Hè, moet je aan de voorkant hele goede afspraken maken over hoe je dat gaat inrichten. Hè, en daarin kan je inderdaad, dat duurt soms meer. Maar het is heel erg belangrijk om daar nou, ja, goed over na te denken hoe je het inricht. En daar ook hele goede afspraken over te maken, ook als je werk uitbesteedt. He, van, nou ja, ik kan zoveel voorbeelden noemen van uitbesteed werk, dat je dus weer pdf's krijgt en niet de data erachter. En als je de data erachter krijgt, dat de metadata echt helemaal niet op orde is. En dan kan je er verder niks mee. Dus het is omdat het de continuing story is, waar we aldoende leren moeten, is dit wel een aspect wat van tevoren heel goed ingericht wordt. En nou ja, als er meer regie is, hoe beter je het inricht, hoe meer je kan leren op verschillende niveaus. Dankjewel, Marten. Jan? Nou, een belangrijk leermoment vond ik wel om te zien dat eigenlijk in beide dossiers waar we het nu over hebben gehad, natuur en de energietransitie, dat daar een hoop urgentie is en dat daar eigenlijk uit volgt dat er het veelgewilde woord regie niet zomaar vanzelf gebeurt. Dus wat er gebeurt is dat het proces ontwikkelt zich. Er ontstaat een behoefte aan allerlei soorten kennis en informatie. En dan wordt er gevraagd, ja, maar dat moet eigenlijk regie op plaatsvinden. En het belangrijke is dus eigenlijk dat de verschillende lagen en misschien ook wel de verschillende actoren bij de les worden gehouden. En dat men niet wegloopt en dat men gewoon thuis geeft. En daarin zegt er, oké, dit stuk kunnen wij pakken. En dat is dus iets, denk ik, wat nu ook weer aldoende gebeurt. En dat ervaar ik heel sterk bij de ressen. Maar ik denk dat het bij het leren informatie natuurbeleid ook aan de orde is geweest. En nog weer aan de orde komt zometeen bij de uitwerking van het hele stikstofdossier. Dank, Rob. Is dat zo? Ik sluit me bij Jan aan. Ik denk dat dat zeker het geval is. Ik had net een kritische blik. Ik wil toch ook nog wel iets positiefs inbrengen, want we hebben in de lerende evaluatie natuurlijk best wel ervaring opgedaan met de provincies. En ik denk dat we daar wel een hele grote stap hebben gezet in ook het samen bespreken van de beleidsontwikkeling en de faal-en-slaagfactoren. Daar is toch wel echt stappen gezet in een gemeenschappelijk taalgebruik. Dus daar zie ik wel echt dat daar sprongen zijn gemaakt. Je kunt wel met elkaar debat voeren over verschillende strategieën. En dat bleek ook wel uit de eerste evaluatie dat dat een groot winstpunt is. Ja, en blijft altijd wat te wensen over. Ik denk wel dat dit dossier, en dat wat ook net door Jan gezegd, dit dossier is natuurlijk nog veel complexer geworden. Hè. Dat gaat ook wat meer vragen nog van het leren. En het leren zal veel meer nog buiten natuur komen te zitten. En dat zal bij klimaat ook het geval kunnen zijn. Dat je toch wat meer systeemlessen moet gaan optekenen. En dat vergt ook nog wel een sprong in de kennisvoorziening. Dat merkte ik als het gaat over verantwoordelijkheid. Dat merkten we in de tweede lerende evaluatie waar de stikstof er toch wel als een hele belangrijke ontwikkeling in kwam. Je moet daar dan toch ook met andere mensen om tafel gaan zitten van doen we nog wel de goede dingen. Ik denk dat dat okay, de vraag is die de komende jaren belangrijk is. Top, dankjewel. John, 10 seconden, want over 1 minuut worden we eruit. Je staat op mute, John. Volgens mij hele mooie dingen gezegd allemaal. Laten we gewoon met één woord eindigen. Is passie over en weer. Passie waarmee wij binnen de provincie samen met de gemeente aan de slag zijn. En passie waarmee we samen kunnen werken als wetenschappers en als beleidsmakers. Ik wil jullie allemaal hartelijk danken.
Ik vond het een heel leuk gesprek en volgens mij is de goede wil er. En nu gaan we met z'n allen aan de slag. En ik zie jullie straks allemaal in het tweede deel van de sessie. Hartelijk dank. Jij ook, dankjewel.